1, 2, 3. We staan hier nu op de middenstip van ons mooie hoofdveld. Zoals je om je heen kijkt, is het hier hartstikke rustig. En ja, dat is natuurlijk bijzonder jammer voor onze spelende leden. De jeugd, dat gaat wel allemaal door? Nou ja, ze mogen dus geen wedstrijden spelen. Maar gelukkig kunnen ze wel blijven trainen, de kaboutertjes en onze jeugdleden. Dus daar zijn we wel heel blij mee. De kantine is natuurlijk helemaal dicht. Ja, dat klopt. We missen zeker onze kantineinkomsten na de zaterdag en de zondag. Absoluut. But if we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong. In november heeft het weer een aantal weken stilgelegen, maar we zijn dus nu weer gewoon bezig. We dubbelen hoofdzakelijk hier. We zijn een recreatieve vereniging. Praktisch iedere dag wordt er gespeeld. En jullie mogen hier op het tennisveld met Maxima hoeveel personen vier, zijn? Vier personen ook. Oké. Okay. En hoe ging dat dit jaar met corona? Ja, dat ging heel roer natuurlijk. Ja. Want eerst stond Meulemol niet open gewoon, tenminste door Lektorp, omdat ze van de regering zegt hadden dat het zwembad dicht moest blijven. Kinderen die mogen tot met 12 jaar in toon duiven. En ouders nooit, dus dat was natuurlijk ook een probleem voor mensen, de kinderen hadden geen diploma en ouders mochten er nooit bij in. Zwemmen met een mondkapje, nee. Ja? Dat is nog niet, zeg maar. Nee, dat is nooit, nee. Oh, okay. We hebben nog geen mondkapje op hebben, maar we zaten wel met de kassa dicht. Met een klein loekje eronder waar we deur proten konden. Dat was natuurlijk heel ongezellig. Ja, oké. Okay. Ja, dat is vooral ongezellig. Vooral ongezellig. Ja. If I have things that you need to borrow for, no, I can feel those of you need. Goedenavond. Goedenavond. De trainer van de volleybal? Ik ben voorzitter. Oké. Okay. Dat is Geertje, die staat naar de dames te begeleiden. Ja, oké. Okay. Ja, wij, zoals u ziet, zijn we vandaag met een heel klein groepje. Volleybal is natuurlijk een sport die je normaal gesproken met 6 personen speelt. Ja, ja. En teams bestaan in de regel uit een man of 8, 9. Maar we mogen nu vanwege corona eigenlijk maar met maximaal 4 spelers in een veld staan. En dan de trainer erbij zou dan de 5e zijn, maar die moet dan zich constant buiten het veld bevinden. Oké. Okay. Dus en dan op deze manier kunnen we wel nog een beetje doortrainen. Ja, ja. In ieder geval bij de volwassenen. Oké. Okay. Bij onze jeugd kunnen we wel gewoon doortrainen. Daar zijn geen beperkingen. Alleen zijn de competitiewedstrijden, en net als bij de volwassenen, daar wel gewoon allemaal stilgelegd. Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom aan de Hassenbergenweg bij Ronnie Graven. Ik geef judoles. Ik geef judoles in Vlagwedde en in Trapel. En we zijn nu bij me thuis. En nou mag je met volwassenen en met kinderen mag je nou weer judoën? Wie mag tot 18 jaar mag de judo worden. En ouder als 18 jaar mag helaas niet judoën. Wat ben je mee bezig? Ja, ik wil heel graag de dames nog een beetje fit houden. Oké. Okay. Is jouw ogen? Welkom erin. Sorry, ik was je vergeten. Je mag ook wel even kriskraas als je elkaar maar niet in de weg loopt, hè? Nee. Grote pas nemen, grote pas nemen. Groter is dat je er wel bent. Je handen goed meenemen. Elleboog naar achteren duwen. Heeft iedereen zijn schoen in de hal staan? Ja. Super. Jullie hebben allemaal gel op je handen gekregen? Oké. Okay. Er staan wat korven. Dat zijn de schoorstenen. Er staan cadeautjes, daar mag je mee spelen. Nou, doe je best.
En wij gaan opletten of jullie ook een Pieter-diploma verdienen. De kinderen mogen tot en met 18 jaar zijn natuurlijk vrij om te sporten. Dus die waren altijd welkom. Er zijn heel weinig bij huis geweest. Alleen tijdens de sluiting van scholen zijn zij, of waren ze hier ook niet en de rest alle weken wel. Somebody tell me.